Kos, laten we maar met de handen in het haar beginnen bij het punt dat de wedstrijd echt ombrandt, de 0-1. Wat gebeurde er? Ja, dat was in de corner. Indraaiend bal en ik wilde afzetten. En Weghorst loopt tegen mij aan. In mijn ogen, en volgens mij niet alleen in mijn ogen, maar bij heel veel mensen, bij trainers, was een overtraining. Ja. In de ogen van de scheids niet. Dus ineens sta je 1-0 achter. Boos. Ik was echt over de zeik, over de doelpunt, maar daarna moet je ik zag het. Daarna moet je gewoon terug. Want ik weet heel goed, boosheid kan mij uit de wedstrijd halen. En ik zei tegen mezelf, Kos, blijf gewoon rustig. Waarschijnlijk zal weer een belangrijk moment daar komen. Een paar waar ik weer goed bij stond. En gelukkig in de laatste minuut dat een balletje goed valt. En wij kunnen het goed maken. En 1-1, maar... Met alle respect, vandaag was het niet onze beste wedstrijd. Weghorst lag in je nek, jij lag op de grond. Een goal die nooit een goal had mogen zijn volgens jou. Is dat moeilijk om je focus te houden, om scherp te blijven, zoals je zelf zegt? Ja, het is niet altijd even makkelijk, maar er is maar één weg. Dat is gewoon focus naar de volgende actie. En wat is gebeurd, moet je proberen gewoon af te sluiten en naast je te leggen. En dat gaat er juist om, want de volgende actie die je niet pakt, dan kan de wedstrijd beslist zijn met 0-2 of daarna 0-3. En dan zomaar ben je gewoon helemaal weggespeeld. En je moet gewoon zorgen, de eerste volgende bal moet voor mij zijn. Ik moet blijven doen met wat ik bezig ben. Ja, gelukkig heb ik dat vandaag voor elkaar gekregen. En stiekem ben ik wel blij met de 1-1. Heb je dan geluk dat je in blessuretijd nog langs zij komt? Of was het een... terecht gelijkspel? Je zou kunnen zeggen terecht, omdat we een tegendoelpunt hebben gekregen die niet zou moeten tellen. Want van de andere kant, zoals ik zei, was niet onze beste wedstrijd. We hebben veel weggegeven, normaal doen we dat niet, maar ook niet zoveel gecreëerd. We kwamen eigenlijk niet aan voetballend. We wisten dat AZ ons hoog zou druk zetten. En wij hadden durf denk ik niet om te voetballen. Het was ook niet makkelijk, eerlijk gezegd. En, we hebben heel veel lange ballen gespeeld aan Obi. En van daaruit geprobeerd om wat te creëren. Nou, uiteindelijk, je zit wel door een lange bal die goed valt, kan je hem toch goed rechtzetten. Maar de hele wedstrijd, ik denk dat was niet echt gelijkwaardig met AZ. Ja, ik vond het geen grootste wedstrijd van Willem II, wel een van jou. Ik ook, eerlijk gezegd. Ik heb veel ballen gepakt. Had je het nodig? Ik heb het altijd nodig als ik in de goal sta. Ik vond dat je vandaag de rust uitstraalde en de zekerheid weer die ik de afgelopen weken niet helemaal gezien heb. Bedoel je tegen Vitesse? Ja. Nou, ik denk dat ik tegen Vitesse heel rustig was. Het was ook een hele goede wedstrijd waar ik ook ons in de benen houd, vond ik. Tegen Heracles was minder. Maar ik denk dat de laatste twee wedstrijden was ik heel goed bezig. Totaal andere wedstrijden. Bij Vitesse heel veel gevoetbald. Ook vandaag was ze meer ballen tegenhouden. Misschien zie ik dingen die er niet zijn. Maar ik dacht even na alle perikelen rond het contract van jou, dat je dacht van... dat je een beetje last gehad of zo? Nee, eerlijk gezegd niet. Meer de wedstrijd tegen Heracles was... Natuurlijk, we verliezen tegen 10 man met 1-3. Dus van mijn kant was ook niet mijn beste wedstrijd. Maar ik vond tegen Vitesse, heb ik ook met mijn trainers gehad, dat ik rustig was in de goal. Heel goed gevoetbald. En 1 of 2 belangrijke ballen die ook erin konden vallen. En uiteindelijk winnen we met 0-2. En vandaag was echt duidelijk te zien, omdat ik veel schoot heb gekregen, maar ook ballen die net naast gingen, ik zat goed bij. En natuurlijk, dat geeft ook aan het publiek, aan iedereen, dat ik vertrouwen heb, dat ik rust uitstraal, omdat ik ballen ook die zelfs naast gaan, de zekerheid uitstraal dat ik erbij zit. En daar ben ik mee eens.